Liwa respecte Kamakambo et non sauté. Mais la mort respecte un homme. La mort respecte un Dieu. La parole dit ceci. Répands-toi. Répands-toi. Ça veut dire quoi? Donne les dos à ton passé. Besa mukongo na makambo mabe. Boya makambo ya mabe. Zamba zoe bisayo nango. Répentez-vous. Répentez-vous. Car le royaume de Dieu est déjà proche de vous. Amen. Mais qu'est-ce que le diable fait? Il nous montre encore. Tu ne vois pas. Tu as encore de l'âge. Zie je niet dat je nog jong bent? Als je nog jong bent, ga nog maar wanneer de dood je zal breken, jouw botten zullen breken. Tu es encore jeune, tu peux blaguer encore. Je bent jong, je kan nog spelen. Tu es encore jeune, tu peux faire encore. Je bent jong, je kan nog mais je te dis que tu ne connais pas les jours. La Bible dit que tu ne connais ni les jours. Tu ne connais ni l'heure. Je kent de uur niet. De wereld waar we leven behoort niet tot je toe. Als God zegt, je vais ôter les chandeliers. Ik ga de kandelaar je vais ôter la lampe. Ik zal de lamp weghalen. Cette lampe là c'est quoi? Wat is deze lamp? Jésus-Christ de Nazareth. Jezus Christus van Nazareth. Je suis la lumière du monde. Ik ben de licht des werelds. Je suis la lumière du monde. Ik ben het licht des werelds. Et vous êtes la lumière du monde. En jullie zijn de lichten van de wereld. Si Dieu veut ôter la lampe, als God de lamp wil weghalen, qu'est-ce qui va arriver? Wat zal er gebeuren? C'est l'obscurité qui va couvrir. Het is de duisternis die zal heersen. Alors, sinon, hij zegt anders, zal ik de kandelaar die in jou is. À moins que on se repentir. Behalve als je bekeert. Ça veut dire quoi? Wat wil dat zeggen? Quand Dieu enlève la lampe, wanneer God het lamp weghaalt, en toi, in jou, uit jou, à ce moment-là, op dat moment, tu deviens ténèbres. Word jij duisternis. Tu deviens ténèbres. Word je duisternis. Et quelle est cette lampe-là? En wat is deze lamp? Quand vous lisez Apocalypse 4, wanneer je leest naar het boek van Openbaring, hoofdstuk 4, le verset 5, vers 5, nous allons voir cela. We zullen dat lezen. Apocalypse chapitre 4. Openbaring 4, verset 5. Vers 5. Apocalypse chapitre 4. Nous lisons le verset 5. Papa Trésor, tu peux nous lire s'il te plaît. Je lis au nom du Seigneur. Amen. Du trône sortent des éclairs, des voix et des tonnerres. Devant le trône brûlent 7 lampes ardentes qui sont les 7 esprits de Dieu. Amen. Amen. Je vais répéter. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt. Du trône sortent des éclairs. En van de troon gingen bliksemstralen. Des voix. Stemmen. Des coups de tonnerre. En donderslagen uit. Devant le trône brûlent 7 lampes ardentes. En 7 vurige fakkels branden voor de troon. Qui sont les 7 esprits de Dieu. Dit zijn de 7 geesten Gods. Ça veut dire que la lampe que Dieu parle dans Apocalypse 2. Dat wil zeggen het lamp waar God hier in hoofdstuk 2 over heeft. Nous voyons ici que ce sont les 7 esprits de Dieu. Wij zien het zijn de 7 geesten van God. Donc pendant que quelqu'un ne se repent ou pas. Dus terwijl iemand zich niet bekeert, wanneer je weigert om te bekeren, God zei, je zou de kandelaar weghalen. Ik zou het licht in jou weghalen. Hij zou de 7 geesten des Heeren weghalen, die in jou is. Dat is wat God zou weghalen. Terwijl je niet wil, zolang je niet wil dienen, zolang je God niet wil dienen, zolang je zegt, oh ik heb nog tijd, zolang je zegt,
geesten van God. Et qui sont ces esprits-là? En wat zijn deze geesten? Nous allons lire Ésaïe. We zullen Jesaja lezen. Chapitre 11. Hoofdstuk 11. Le verset 1 à 5. Vers 1 tot en met 5. Est-ce que vous me suivez? Volgen jullie mij? Ésaïe chapitre 11. Jesaja hoofdstuk 11. Le verset 1 à 5. Vers 1 tot en met 5. Si tu as trouvé, tu peux nous lire. Als je het gevonden hebt, mag je het lezen. Je lis au nom du Seigneur. Amen. Puis un rameau sortira du tronc d'Isaïe, et un rejeton naîtra de ses racines. L'esprit de l'Éternel reposera sur lui, esprit de sagesse et d'intelligence, esprit de conseil et de force, esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Il respirera la crainte de l'Éternel. Il ne jugera point sur l'apparence, il ne prononcera point sur un oui-dire, mais il jugera les pauvres avec équité, et il prononcera avec droiture sur les malheureux de la terre. Il frappera la terre de sa parole comme d'une verge, et du souffle de ses lèvres il fera mourir le méchant. 5. La justice sera la ceinture de ses flancs, et la fidélité la ceinture de ses reins. Amen. Amen. Est-ce que tu as la Yesu maboko makasi? Awa tozomona les 7 esprits de Dieu. Hier zien wij de 7 geesten van God. La Bible commence maintenant à nous détailler. De Bijbel begint hier ons les 7 esprits de Dieu. De 7 geesten van God. Die die het lamp symboliseren dat God zei dat het uit jou weg zou gaan als je niet bekeert. La Bible dit puis un rameau sortira du tronc d'Isaïe. De Bijbel zegt en er zal een rijsje voortkomen uit de tronk van Isaïe. Un rejeton naîtra de ses racines. En een scheut uit zijn wortelen. Over wie hebben ze hier over? On parle de Jésus-Christ et de Nazareth. We spreken over Jezus Christus van La Bible dit il sortira du trône d'Isaïe. De Bijbel zegt hij zal uit de tronk van Isaïe komen. Et l'esprit de l'Éternel. En de geest des Heren reposera sur lui. Zal op hem rusten. L'esprit de l'Éternel. De geest des Heren reposera sur Jésus de Nazareth. Zal op Jezus Christus van Nazareth rusten. En nu begint de Bijbel uit te leggen dat de eerste geest c'est l'esprit de sagesse et de l'intelligence. Is de geest van wijsheid en verstand. Als je niet wil bekeren, le premier esprit qui sortira de toi, het eerste geest die uit jou zal komen, le premier esprit que Dieu va retrancher, het eerste geest dat God zal weghalen, c'est l'esprit de sagesse et d'intelligence. Is de geest van wijsheid en verstand. Voilà pourquoi quand quelqu'un, dus daarom wanneer iemand, wanneer iemand God niet dient, je zal zien dat degene wat hij aan het doen is lijkt op een gekke iemand. Die heeft de wijsheid niet om dingen te onderscheiden. Die heeft nog geen verstand. Dingen die hij doet. Als je daarnaar kijkt, het heeft geen nut. Halleluja. Amen. Malgré son âge. Maakt niet uit wat voor leeftijd. Malgré son argent. Desondanks zijn leeftijd, zijn capaciteit. Vous allez voir. Je zal zien. Un papa diplômé, universitaire. Een gediplomeerde vader. Un cadre. En iemand mais il est en train de sortir avec une petite fille. Gaat uit met een jonge meisje. Alléluia. Amen. Pourquoi? Waarom? Parce que l'esprit de sagesse. Omdat de geest des wijsheid. Et l'esprit d'intelligence. En de geest des intelligentie. N'est pas avec lui. Is niet met hem. Maar retirer hier déjà esprit à sagesse. Ze hebben de geest des wijsheid al weggehaald en die van verstand. Il ne peut pas comprendre les choses. Hij kan dingen niet meer goed begrijpen. Même si vous l'expliquez. Ook al vous allez voir que sa compréhension est difficile. Maar je zal zien dat hij moeilijk de dingen begrijpt. Il y a zo compliqué yo susu d'avant.
l'esprit de sagesse Omdat hij de geest van et wijsheid l'esprit heeft. d'intelligence. En de geest is intelligentie. Voilà pourquoi la Bible dit, Daarom zegt de Bijbel, ce n'est pas l'âge qui rend sage. het is niet de leeftijd die iemand wijs Ce n'est maakt. pas l'âge qui rend Het is sage. niet de leeftijd die La iemand wijs sagesse maakt. vient de Dieu. De La wijsheid sagesse komt van vient God. du Saint-Esprit. De wijsheid komt van Et de voilà pourquoi la Heilige Bible Geest. dit, Dus daarom zegt de Bijbel, la crainte de l'éternel, de vrees des Heren c'est le is het commencement de begin la van de sagesse. wijsheid. Bobangi nzambe, God vrezen eza ebandeli ya is het sagesse. begin van de wijsheid. Tango mutu azobanga nzambe Wanneer te, iemand God niet tango vreest, mutu azotambola na mabe, wanneer iemand wandelt in de tango zonde, azotambola na wanneer prostitution, iemand wandelt in de tango azotambola na prostitutie, lokuta, wanneer iemand wandelt in tango de azotambola leugen, na mensonge, wanneer iemand wandelt in de na vie ya leugens, monde. in de wereld, Comprenez que cette dan moet je personne-là begrijpen n'a pas l'esprit de sagesse dat et degene d'intelligence. de geest van wijsheid en verstand niet heeft. Mais okomona mutu moko jeune, Je kan een jonge persoon zien. soki ayebi so likambo, Wanneer hij of zij réfléchis iets deux zegt, fois. dan denk je tweemaal naar. Mutu oyo makambo azoloba euti Wat wapi? zij of hij zegt, waar komt dat vandaan? Yesu akoti na temple, Jezus ging de tempel in. akuti baancien, Hij zag de ouderling. bamikolo, Hij zag de grote bato mensen. batanga buku ya Mose. Mensen die de boeken, Mais pendant qu'il a ouvert sa bouche, gestudeerd hebben. Maar wanneer hij zijn mond opende, abandi koloba, hij begon te spreken. bato bazomituna, Mensen vroegen zich d'où af, vient cette sagesse? waar komt deze Pendant wijsheid que tu as vandaan? l'esprit de sagesse, Zolang jij de geest Et van wijsheid d'intelligence. hebt en van verstand, bato ebele bakoya koluka conseil epai na yo. naar aan jou komen vragen. Yango omona mutu mosusu bakima ye, Daarom zie je sommige mensen, iedereen is parce que weggegaan. Yesu okoki epai na ye, Want als je naar degene gaat, conseil akopesa yo. de raad die je zou Adi boma ye kaka mbala moko makambo esila te. vermoord hem. Vermoord hem gewoon. Yo moko ofanda obi makambo azoloba euti En dan wapi? zie je daar zeggen, waar Ça dit komt qu'elle a la die dingen sagesse vandaan? te. Dat wil zeggen, hij heeft geen Soko oke wijsheid. kuna, Als je weggaat. yo kasi mobali yango aza ya yo Denk je dat die moko. man Oze alleen ebele. voor jou is? Sala na Die is yo. velen. Ga gewoon met hem uit. Aza na sagesse na Die intelligence heeft te. de wijsheid en Conseil de oyo ezopesa yo, de ezouta na die baesprit hij jou mosusu. geeft, komt uit een andere geest. Alléluia. Celui qui a l'esprit de sagesse, Degene die de wijsheid heeft en de verstand, akoyebisa hij yo. zou je zeggen, Abi non, nee, ne fais pas ça. doe dat niet. Parce que si tu le fais, Want als je dat doet, regarde ton corps. kijk naar je lichaam. Dieu God, peut détruire ton corps hij kan je à lichaam cause de la verwoesten sagesse. door gebrek, Ozotambola na bakamarade baza door sage. wijsheid, doordat je met Le wijsheid deuxième bent. esprit, De tweede geest, la Bible dit ceci. de Bijbel zegt, L'esprit de conseil et de force. de geest van raad en sterkte. L'esprit de conseil et de force. De geest van raad en La Bible sterkte. dit on l'appellera De Bijbel zegt, hij zal genoemd worden. admirable conseiller, Raadsman, Père éternel. de hemelse vader. Yesu babengi ye Jezus wordt conseiller ya de malamu. goede raadsman genoemd. Pourquoi? Waarom? Parce que azalaki na esprit ya conseil, Omdat hij de geest, de na raad esprit ya had. force. En de geest de sterkte. Soki nzambe abotoli yo, Als God dat uit je weghaalt. esprit ya conseil, De geest van raad pe esprit ya en force, van sterkte. okomi faible En dan automatiquement. word je automatisch zwak. Voilà pourquoi moi ça ne m'étonne pas. Daarom verbaast het mij niet. Aujourd'hui tu es à l'église. Vandaag ben je in de Si kerk. demain tu n'es pas à Als l'église, je morgen niet bent, moi je comprends qu'on t'a retiré l'esprit de force et de dan conseil. begrijp ik dat de geest, de sterkte en raad Alléluia. uit je weggehaald. Parce que la Bible dit, Want de Bijbel zegt, la joie de l'éternel, de vreugde des c'est Heeren notre force. is onze Mais kracht. quand est-ce que l'éternel est joyeux? Maar wanneer is de Heer blij? C'est quand nous l'adorons. Wanneer we hem Mais aanbieden. toi tu ne viens pas adorer Maar le jij Seigneur. komt de Heer niet Ça veut dire que tu aanbieden. es devenu Dat wil faible. zeggen, je bent zwak Okoma na geworden. yo Je faible. bent zwak Parce que geworden. esengo eza te na motema ya Nzambe. Omdat God wordt door jou Mais niet quand blij. l'éternel Maar wanneer asepeli, de Heer blij nous is, devenons dan forts. worden wij sterk. Yango moni atolali 3 heures. Daarom ook al
slaap je 3 uur lang. Na 5 uur la muki. Ook al ga je om 3 uur slapen, om 5 uur Atolali na 4 heures. ook al ga je om 4 uur Na 6 heures du slapen. matin o la Om 6 muki. uur in de ochtend word je weer Pourquoi? Parce wakker. que tu as l'esprit de Waarom? force. Omdat je Quand Dieu te donne l'esprit geest de de force, sterkte hebt. tu es plus que Samson. Wanneer je dat hebt, dan ben je meer Yeba dan Samson Samson. alaki makasi. Weet dat Samson sterk was. Ce n'était pas la force des hommes. Het was niet de kracht van Il mensen. était capable de déchirer la bouche du lion. Hij was in staat om de muil van de leeuw open te David avait scheuren. la force de Dieu. David had de kracht van God. Capable de terrasser Goliath. In staat om Goliath te Capable doden. à Koboma ours en In lion. staat om de beer en de À leeuw cause te du esprit à doden. force. Alleen door de Tu geest de dois kracht. désirer cet esprit-là. Jij moet naar de geest verlangen. Mais yo, Maar jij, zoto na yo pasi jouw lichaam alleen maar pijn. des douleurs partout. Oh, Na pijn ngaki na la overal. capacité. Ik wil wakker worden, Mais tant pastor. na la muki boye, Wanneer ik wakker werd, zoto donc ezo mijn kokate. lichaam kon het niet Est-ce que aan. tu as l'esprit de force? Heb je wel de geest, de Quand tu sais sterkte? à quelle heure nous avons dormi, Weet je hoe laat wij naar bed zijn mais gegaan? Dieu nous a réveillés. Maar God heeft ons wakker gemaakt. D'ailleurs, j'ai mis mon alarme. Ik had mijn alarm gezet. Nakangi yango. Ik had het uitgedaan. Mais tant on a kangi alarme na 7 Maar toen heures. ik het uit had gedaan om Quand 7 j'ai uur, dormi, wanneer ik sliep, namona tokomi ko adorer. ik zag Nou, wat die- jij was adoratie aanbieden. maar niet eens, Want ja. oh, de aanbieding is Nala begonnen. mukabo na Ik zala werd met. wakker. Ik was nog op mijn bed. 8 heures. 8 uur. Alléluia. Mais l'esprit de force, Maar de geest, de à la sterren, musinga, die heeft mij wakker na gemaakt. kezwa batu musika. Ik ging mensen Je suis halen. en train de te prêcher. Ik preek tot Ce je. n'est pas par ma force. Het is niet door mijn kracht. Voilà pourquoi la Bible dit, Daarom zegt de ce Bijbel. n'est ni par la Het puissance, is niet door de ce kracht. n'est ni par la force, Het is niet door mais c'est par de mon kracht. Het esprit. is door mijn C'est geest. par mon esprit. Het is door mijn Quand geest. tu as l'esprit de Wanneer force, de geest, de on ne sterren va pas te pousser de venir à niemand l'église. zal je brengen naar de Dieu kerk om te de kerk donnera te de la komen. God force. zal je de kracht Que geven. le faible dit, je suis Laat de fort. zwakke zeggen, ik ben Que le sterk. faible dit, je Laat suis de fort. zwak zeggen, ik ben sterk. Ik ben Alléluia. sterk. Vous avez compris ça? Heb je dat begrepen? L'esprit de conseil et de force. De geest is raad. Troisième esprit, De derde geest, esprit de justice et d'équité. de geest van kennis en vrezen des Heren. Alléluia. Zambe atondisaka mutu na esprit ya justice. God vult iemand met de geest van vrezen. Et puis esprit ya équité aza na parti prité. En die équité. Il ne supporte pas l'injustice. Hij accepteerde onrechtvaardig. Vous allez voir Moïse avec cet esprit-là. Jullie zullen zien dat Mozes deze geest Na had Égypte, in Egypte. tanga moni égyptien azo tué, azo beta un Israélite. Toen hij zag Mozes en Egyptenaar en Israëlieten slaan. Il est venu intervenir. Hij ging en hij Pourquoi? Parce qu'il voulait la justice de Dieu. Hij ging daar, want hij wou Pendant de que rechtvaardigheid van God. À cet esprit-là, Wanneer iemand dat geest heeft, il ne va pas se réjouir du mal. hij zou zich niet Amoni verblijden mabe. met wat slecht is. Sala na yo ka eza na Hij ziet mabe iets dat te. niet goed is, dan zegt hij Atala ook, pastor pe ga maar basala door, kango. of de pastoren doen dat. Alléluia. Amen. Il ne peut pas encourager le mal. Hij kan het slechte niet Pourquoi? bemoedigen, Parce qu'il a l'esprit de justice. omdat hij de geest en rechtvaardigheid heeft. Pendant qu'on fait du mal, Terwijl iemand iets lui slecht ne doet, sera pas content. hij zou niet daarmee blij zijn. Akolinga te mabe umela. Hij zou niet willen dat Mais het mutu slecht oyo aza na esprit ya overheerst. justice Maar te. iemand die dat geest niet heeft, Ata oyo asali mabe ook kuna. al doet iemand iets slecht, Ya aloba kaka te yo nde osali malamu. hij zou zeggen, nee, jij hebt goed gedaan. Ata ozotambola mabe. Ook al Sala loop na je yo niet goed, mama. wandel je niet Oza na goed. yo jeune Hij te. zal doen Eza na ntango gewoon, je mosusu bent mpo nog kobongwana na jong. yo. Op een dag zal je Ozo wel encourage mwana bekeren. na nzela ya Dus mabe. je bemoedigt het kind om in het slechte pad Combien de te parents blijven. qui ne Hoeveel sont pas capables ouders à condamner même leurs enfants? zijn niet in staat om hun kinderen Mwana te azosala mabe, oordelen? yo Het ozomona kind doet sala na yo oza wat nano na slecht age is. te.
En de ouders denken, oh, ga gewoon door. Ik heb wel erger gedaan. Op een dag zal je mee stoppen. Maar weet je wel, zijn de dag van morgen zal... Alléluia. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Esprit de connaissance et de la crainte de l'Éternel. De geest des kennis en vrezen des Heeren. Pendant que tu as cet esprit de connaissance Zolang je dat geest hebt et de la crainte de l'Éternel, en de geest des vrezen, ça veut dire que ton chandelier, dat wil zeggen je kandelaar, ta lampe, jouw lamp, vina yo ezoko bape ezo sepeli sanzam. jouw leven maakt God blij. Yango Bible zoloba. Daarom zegt de Mon Bijbel, peuple périt par faute de connaissance. maar mijn volk gaat ten onder door gebrek aan kennis. Libota nangezo kufa po bazangi boyebi. Mijn volk gaat ten onder door gebrek aan Bazangi kennis. boyebi ya maloba nanga. Ze zijn zondig, ze hebben geen kennis van mijn Bazangi volk. boyebi ya bolamu. Ze hebben geen kennis van het goede. Bazangi boyebi ya Ze nzambe. hebben geen kennis van God. Combien de personnes parmi nous, Hoeveel van ons, si tu lui demandes als je hun qui vraagt, est Jésus pour toi, wie is Jezus voor jou? il sera incapable Die zal niet in staat de zijn te donner la bonne om de réponse. goede antwoord te Si geven. je demandais ici, Als ik hier vraag, pourquoi vous venez à l'église? waarom komen jullie naar de kerk? Chacun de nous va nous donner une autre réponse. Iedere van ons zal zijn eigen antwoord geven. Alléluia. Chacun va donner sa réponse. Iedere zal zijn eigen antwoord Pourquoi vous geven. venez adorer? Waarom kom je Nous nous aanbidden? adorons Oh, wij parce qu'il y a la aanbidden bonne musique. omdat er goede muziek is. Banzembo bayembaka Het wana. liedje die zij zingen, Omona pendezo kota yo tia je zal motema. zien het Mais komt. pourquoi tu adores Dieu? Het komt echt diep in je hart. Waarom aanbied je God? Ayebite pourquoi? Ze weten niet waarom. Ayebite pourquoi yaka na église? Ze weten niet waarom ze naar de kerk Ayebite komen. na te akene na Ze église? weten niet waarom ze naar de kerk Il ne gaan. connaît pas. Ze weten niet. Ayebi mabena Ze malamu te. weten het Mutu goede mutu en het alozala slechte mabe. niet te onderscheiden. Mais aza na connaissance te. Iemand anders Que doet makambo wat ozale slecht comme is, mai maar na heeft liwa. de kennis niet dat Pourquoi? dat Parce dat qu'il y a het naar un de esprit dood zal brengen. contraire. Omdat er een andere geest is. Mais mutu aza na nzambe. Maar iemand die God heeft, Mutu aza na lampe na kati na ye. iemand die een lamp heeft, Akososola mabe na die malamu. zal het goede aan Il slecht aura la onderscheiden. connaissance. Hij zal de kennis Et hebben. la crainte de En Dieu. de vrees des La Heeren. crainte de Dieu. De vrees des Heeren. Ekotombola Die yo. zal je opheffen. Obangi nzambe. Het vrees des Heeren Ekosepelisa zal nzambe. God blij maken. Alongola yo place ozali. Hij zal hem brengen om jou weg te halen waar je bent en jou op te heffen. Alléluia. Amen. La crainte de Dieu n'est pas à l'église. De vrees des Heeren is niet in de kerk.